Rox, elke keer als we je zien, dan neem je weer iets verrassends mee. Dan is het jam, dan zijn het kersen, dan is het weer iets heel anders. Maar hoe komt dat? Je komt nooit met lege handen. Nee, maar ik vind het gewoon heel leuk om jullie ook dan af en toe wat te geven. En dan, Wij vinden het ook heel leuk om af en toe wat te krijgen, hoor. nou, dat snap ik ook wel. Maar daarom geef ik het ook. En waarom vandaag kersen? Nou, dit zijn bijna de laatste. En ik had al de eerste gegeven. Dus ja, dat was zo toepasselijk om dan ook de laatste te geven. Want die zijn het lekkerst. Is dat zo? Ja, eigenlijk wel. Want die zijn heel groot en die zijn heel lekker. Is het nou ook zo dat je fans zeggen van ja, maar wacht even Rox, als jij ergens komt en je neemt wat mee, dan moeten wij ook wat voor jou meenemen? Nou ja, af en toe krijg je wel hele leuke dingen. Maar ze hoeven van mij niets mee te geven. Maar gewoon de aandacht. En dan krijgen ze van mij nog de extra aandacht. De handtekening en foto. Dat geef ik ze. Zo'n Radio NL TV Oranje Zomertour, is dat belangrijk voor artiesten? Ja, ik vind het heel erg belangrijk. Ik kijk er ook echt naar uit. En het is ook heel belangrijk om de fans dan ook te ontmoeten. En dan eventjes die aandacht te geven. Ja, dat is toch wel echt een van de belangrijkste dingen die er zijn.